Goedemorgen. Mag ik je hem nog wel even wat vragen? Hè? Mooi haar wel even vregen. Ja. Nou, wij zijn even voorheen op een struint door de provincie. Hè? En we zeggen, je krijgt zo'n mooi dobber in. Ja. Wat is het plan? Nou, we gaan even lekker rondje kanoën. Ja. En binnen je mijn eigen kano's? Dit is al kano's, ja. Ja. Zit bij een vereniging in die oude. Dus, maar nou hier even lekker rondobberen. En hoe vaak ging je me wel eens even op uit? Nou ja, net zo vaak. Dus, een beetje kennen, een beetje vrijheid, dan geef je er even op uit. Maar goed, dat is kijken wat doet het waar en we doen het al met de maatje, ja. Ja. En wat vind je er zo mooi, jongen? Ja, de rust, natuur. Het is al het mooie, hè? Het is mooi rustig nou op het water. Dus dat is wel even lekker, ja. En wat voor apparaatje hebben we daar? Dit is een navigatie. Ik heb vertierd, zet ik de route uit tussen en dan zet ik hem aan en dan weet ik precies waar ik weg heen moet. Dat hangt net met de ziekje in die dat is een bekend dingetje net. Want wat voor tocht door je hem joert? Een 24 kilometer ongeveer. Ja. Eerst 20 kilometer richting Biekmarsum en dan bij Waarom in Lietsletten. En dan hier in Balsen dan Lietsrondje. Ja. En in hoeverre hebben we jouw Friesland al ontdutsen op het water? Nou, verschillende plekken, maar er zijn ook mooie plekken. Nou, er zijn ook mooie plekken bij nooit geweest binnen. Ja. En had je de meesten nog een goede tip aan? Wat vond je nou echt een mooi plakje? Ja, de meeste plekken hebben wel hun eigen charmes. Elk plakje in Friesland is wel weer roos. Dus nee, het kan overal is het mooi.